Hallo, ik ben Robin Schrijver. Ik ga vandaag door het raam springen. Ouch. Ik hoop dat het raam een teleporteur is. Dat het raam niet breekt. Het zou kunnen. Als ik dan onbekender ben, dus bijvoorbeeld. Ik ben dus Robin Schrijver en de filmpje is Hanneliesme. Hi. Ik ga vandaag dus de teleporteur proberen. En ik ga het niet springen. Het is wel fijn, dus ik kan het ronddraaien. Maar er staat de dokter. Ja, Die is alleen niet in beeld. dat mag niet van de gemeente. Nou, die is wel goed gegaan. Ja, het is een teleporteur. En het raam is nog heel... Ik ben door uit de keller. Daar weet je niet of het werkt.